Lieve vrienden, welkom bij deze nieuwe audio. Een audio voor het leven, om eindeloos te kunnen luisteren. Dit keer gaat het over de rust in jou en waarom het voor vele mensen ontzettend lastig is. Wat is rust? Rust is een echte stilte in je en dat je ook echt, als het ware, niet meer hoort door je heen. Je hoofddenken is gestopt. Je ademt en je ervaart je lichaam zonder dat je ermee bezig bent. Dat je je lichaam ervaart en dat je ademt. Maar om naar het punt toe te komen van diepe rust kunnen ervaren, is het van belang om in ieder geval gewaar te zijn en bewust te zijn en te erkennen dat het klopt wat nu gedeeld wordt. En dan zijn deze woorden nodig en ook het bewustzijn van rust, stilte door je heen, waar geen hoofddenken aan te pas komt, ook niet als je praat in de rust zoals ik nu doe. Het komt niet uit hoofddenken, maar voort uit onze energetische toestand. Op een manier waar energetische blokkades opgeheven zijn. Ze zijn er simpelweg niet. Het stroomt door. Het is zo. Het is zo. Nu hoef je dit dus ook niet met je hoofddenken te gaan begrijpen. Dat is ook eigenlijk de hele grap. Wie de energie toestaat van dit punt, wat nieuw is, en dat realiseren we ons goed, ervaart al. Er zijn vele kinderen, jongeren, die het gewoon kunnen ervaren door deze energie toe te staan en toe te laten. Het kan al door heel je lijf vibreren, opengaan. Deze energie kan ervoor zorgen dat alle slotjes misschien in je lichaam ergens ontstaan in een situatie nu of van een ander moment, wat ook nu door je heen gaat. Die slotjes die kunnen openschieten. Daar doe je niets voor. Dat gebeurt omdat je het laat gebeuren. Dit is ook geen kwakzalverij of mooie praat. Want nogmaals, dan zou je gesloten zijn. Oftewel, één groot slot om jou heen. Dat is zeker niet handig. Dan blijf je in de oude roerselen tot nu toe, in de eeuwige rondjes en rotondes die de mensheid zo goed kent. En dat is dit punt natuurlijk niet. Dus als het ware zie ik een groot cadeaulint als ik jou zie als één groot cadeau. En dat cadeaulint, wat dus zeer positief is en mooi en voorwaarts, kunnen mensen op aarde ook verruilen voor een groot slot om hen heen. Alsof het cadeaulint dan een ketting is. Ze hebben zichzelf gevangen gezet en denken aan zelfbescherming te doen, terwijl het eigenlijk het op slot zetten is van het systeem. En natuurlijk heb je dan conflicten. Op een heel natuurlijke manier hebben mensen dan conflicten met zichzelf. Ze barricaderen immers hun. Nou, waar ik voor ga is het leven uitleggen, het leven voordoen voor mensen. En dat is het cadeaulint om je heen, maar die heb je zo om jou heen gedrapeerd dat het een vreugdevolle toestand is en geen afknelling van jou. Dus je kunt ook de ontspanning ervaren als je het cadeaulint op jouw manier om jezelf heen drapeert als een
vreugdevol iets in een veilige toestand van jou. Het cadeaulint kun je afdoen of omdoen. Het is dan slechts een versiersel, omdat in een rusttoestand ken je geen spanning, geen verkramping, geen toestand. Het is, en dat is hoofdstuk 8 vanuit het boek The Power of Origin. Dus de natuurlijke kracht van jouw oorsprong terug ontmoeten. En ervaar nu maar eens je lijf binnenin jou in een rusttoestand. Je merkt ook op binnen deze audio, terwijl je met je lichaam er bent, aanwezig, dat ik het niet heb nu over andere dingen in jouw leven. Situaties om jou heen, anderen om jou heen, wat die wel of niet zeggen, vinden, meningen hebben. Nee, dit gaat absoluut over de aandacht terug in jou. En dat maakt dat mensen het hebben over rest in peace na hun dood. Hè? Dan schrijven we dat op een tegeltje. Gezellig wou ik zeggen, maar we gunnen het dan aan de doden, aan de overleden mensen, om in rust zich te bevinden na de dood. Na het fysieke lichaam. Maar dat is natuurlijk triest. Dat is ongelooflijk, ongekend triest. Kom maar op adem, nu. En terwijl alles in je leven gebeurt, ben jij met jou. Dus op adem komen en tot rust komen. Dat kunnen mensen op aarde alleen, maar toch niet altijd, lang niet altijd, tijdens slapen. Omdat tijdens slapen het hoofddenken er niet tussen komt. Je bent dan niet bezig met anderen. En dan heb je slaap als een escape aan het dagelijkse gebeuren, om tot rust te komen. Maar de kunst is om, als je je gezond en vitaal wilt voelen, en je je goed wil voelen en sterk en gefundeerd, dat je diezelfde rust, een soort van, ook ervaart als je niet slaapt in de nacht of op een ander moment als jij slaapt. Hoe? Door deze energie toe te staan van de hele audio en alle audio's en alles wat ik doe, altijd, wat ik met jullie deel. Als het ware ervaar je de natuurlijke energiestroom en laat die maar door je heen gaan. Terwijl ik dit inspreek, lig ik. Het is de snelste manier voor rust toe kunnen laten. Dus moet je nagaan met alle zittende mensen tijdens al hun kantooruren of bezigheden, zittend op een stoel. Hoe het als het ware de natuurlijke beleiding van jou in de lichttoestand stagneert. Staan of liggen is de meest natuurlijke houding, maar let op als je ligt, dat je je stuitje niet afknijpt. Dus vaak kan het ook zijn dat je zo'n beetje half liggend op een bil of op de zijkant liggend, dat het nog beter is voor jouw hele doorstroming van deze energie. Staan of liggen en zitten kan, maar weet alleen dat in die knikpunt van het zitpunt waarop je dan zit, stroming kan stagneren / stagneert. Absoluut.
Je kunt het zien als een rivier die ombuigt. Dus in een bocht een soort U-turn maakt, bijvoorbeeld. Die rivier is nog steeds die rivier, maar moet toch een andere energiestroombeweging creëren om die bocht te kunnen maken. Is niet de lekkerste natuurlijke stroom. Maar nogmaals, het kan. En zo heb ik weer een ander stukje gedeeld over rust en je in rust leren te bevinden. Altijd. Dat is niet soms. Willen mensen zich structureel, fundamenteel steeds meer thuis voelen door hun heen, dan heb ik nu weer een stukje gedeeld over rust kunnen ervaren door jou heen. Een zeer plezierige, aangename toestand, wat eigenlijk geen toestand meer is of een gevoel, maar je ervaart. Het is het gegeven van in rust bevinden. Hè? Dus ook in slaap zeg je niet, ik voel me in rust. Nee, je doet. Je zit in de ervaring. En dat is het veel meer en feitelijk. Ja, dus invoelen, voelen, intappen en al dat soort taal, dat is niet juist. Dat is een misvatting door mensheid bedacht. Maar als je je in rust bevindt en ik deel met jullie nu, en alles wat ik deel, dat komt dus voort uit mijn totaal, door mijn lijf heen. Niet alleen met mijn lijf, het is mij verbonden met al. En dat is nogmaals normaal, door de energie toe te laten, waardoor ook jij hiermee kennis maakt in een stukje. Dat kun je natuurlijk niet vastgrijpen. Dat is veel te simplistisch bedacht door mensen. Dat kun je niet grijpen, vastgrijpen of controleren. Of invoelen of voelen, wat ook te maken heeft met grip. Ervaar maar en ontspan in jou. En laat maar nog meer los in je lichaam. Heel goed. En ik zeg heel goed omdat het vertrouwen opbouwen vraagt in jou en door jullie heen. Om te weten als je deze energie toestaat, vanuit deze energetische interactie met elkaar, dat het gebeurt. Dus ook hierin kalmeer maar en rust maar. En zo door deze hele audio heen ervaar je stukjes van rust ervaren, nieuw voor de mensheid. Want gestaag zullen we allemaal hierin gaan verschuiven. Dus houd je je bezig met bewustzijn, dan wordt het meer van jou. Dat houdt niet op. Je schuift nu ergens in en het wordt meer en dieper en breder door jou heen. Daar kies je voor op diepere, andere, veel bredere, verdiepende lagen door jou heen, omdat je simpelweg weet van binnen in jou. En sta maar toe, het is veilig. Allerliefs voor jou en graag tot een ander moment.